Yo, hallo YouTube. Vandaag weer een nieuwe video over op AliExpress een zo goedkoop mogelijk custom keyboard vinden. Dus dan zoeken we eerst op Mechanical Keyboard DIY kit. Aluminium hot swap. %. Zoeken. Nou. Ja. Het zijn allemaal keycaps, geen kits. Switches allemaal. De High 75. Ik wil wel RGB. Rood. Die is wel clean. Dus doorgaan, die zit nu in mijn winkelwagentje. Dan mechanical switches. Dat de Red Dragons. En dan 75%. Ik stukje, dan heb je inmiddels. Nee, het wordt hem niet. En cream V4. Denk 90, 80 stuks. Voeg het toe aan het winkelwagentje. En dan keycaps. Ik wil geen keycaps cleaner. Ik wil keycaps die clean zijn. Dus ik gewoon op keycaps. Dus dan eentje die al heel mooi op zijn rode kit past. Dus daar moeten we ook naar zoeken. Jim Cake Loans. De J-Man. Hebben ze niet gewoon iets van de Red Samurai? Hier, Red Samurai. Je voegt toe aan een winkelwagentje. Nou, dan hebben we nu in ons winkelwagentje. Nou, dan zit het op €112.
Ik heb de Switch nog vervangen, want die waren er niet meer. Ik heb nou nog 10 stuks Holy Panda V2. Ik heb de High 75 kit. En dan heb ik de GMK Double Shot Keycaps Cherry Profile. Dus dat was weer. Tot de volgende keer.